Korbach verstoor juster om een hetonval. De oud-trainer van onder andere Cambuur, Sportclub Heerenveen en Harkemasse Boys, die al skoft slim ziek en hier kielkanker. Assistent-trainer Henk de Jong van Cambuur werkte met Korbach bij Heracles en volgde de trainer in 2000 op, doet er na degradatie bij de Harkemasse Boys dien kregen. Een echte professional, een man die voor zijn meesten op kan, voor zijn spelers, maar ik voor zijn hulpjes, zei er dan. Hè. Ik kan mij maken dat een speler die ik wissel, ja, dat hij door uit het kantoor kwam en dat die hier wat raasje mee, ja, die kreeg de wien van voren. Ont 5 keer promoveerde Korbach met een club naar het hoogste podium, de Eredivisie. In 1990 slagen hem dat in de nijcompetitie met Sportclub Heerenveen. Bij Korbach is nog nooit gebeurd dat er later een speler zei van die Korbach, dat wie net een eerlijke man. Of die Korbach, dat was ruzie mee je maken, maar hij was strijd en hij was hartstikke eerlijk. En winnen gaat hij aan winnen! Korbach wie haast 40 jaar trainer in het betellen voetbal. Een recordaantal van 929 competitiewedstrijden stier er aan de kant. Maar hij wie ook bekend als rokkenjager, een man met humor, lak aan alles. Een drankprobleem en verskater jochtzaken. Een van zijn beste vrienden wie fysiotherapeut Dick Lamsma. Die te gerren op de Alvertal-foto in 1986 doet Cambuur krek net promoveren. Iedereen had hem zowat laten vallen, maar wij hadden waardering en respect voor elkaar en ik ook voor hem. Hij was voor mij een fijne kerel om fijn mee te werken. Respect voor. Ik heb fantastische jaren met Frits gehad. Hij was zo mooi. Ongelooflijk, had het nooit willen missen. Notoons die jong van zo'n ont 9 uur is in het Cambuurstadion een betinking. Ik denk dat het een soort condoleance wordt voor alle vrienden en bekenden, mensen die in ieder geval Frits een warm hart draaien in de familie. Dat er de mogelijkheid is om afscheid te nemen van Frits. En hoe en waarom, dat wordt mooi met je bekend. Ik moest druk worden. Ik hoop voor mij maar het hele stadion vol te zitten. Dat zou geweldig wezen. Ja. De markante inwoner van Ljouwts die bekend vanwege het zaniemde Korbach-effect. Eerder onder de slag gaan en direct resultaat helje. Zo hoe hij zijn laatste wedstrijd zijn kanker ek winnen. De verlenging helle er net. Korbach is 66 jaar geworden.